reactie. Fantastisch. Overweldigend en een enorme eer. Ja, waanzinnig. Ja, ik vind het echt te gek. Mijn hart loopt over van dankbaarheid. Ik ben ten eerste heel blij voor de creatieve mensen die gewoon fantastisch beoordeeld zijn door de jury. Maar die prijs die ik vast heb en ook die Lucas vast heeft en Edwin heeft, dat is ook een prijs voor het hele ensemble, die club die daar staat. Nee, niet verwacht. Nee, wel gehoopt. Gewoon omdat je daar dan zit en dat je denkt, ik heb er nou wel een krijgen ook. Nee, ik had het niet verwacht. Ik had eigenlijk gedacht dat Changu hem zou winnen. Maar als een echte Judas pik ik dat beeldje zo voor zijn neus weg. Is eruit geknapt. Is eruit geknapt. Ik heb tegen Thijs gezegd dat hij de rest van de avond een hand op zijn schouder moet doen. De hele avond zo. Want ik ben van blijdschap bij mijn jurk geklapt. Waar ga je hem neerzetten? Maar naast die andere. Hij krijgt een heel mooi plekje. Ik weet nog niet waar. Een prijs winnen waarvoor het publiek stemt. Onze eerste award in Nederland. Het is echt het is mega. Nou, we hebben een hele mooie kast in huis waar iedereen af. En dan hoop ik dat het, die kast en die oort, dat het dan hoort. We doen nog een heel hoop locaties. Ik denk dat we hem even moeten meepakken en hem altijd op een plek moeten zetten bij make-up of zo waar iedereen hem ziet. Ja. Ja. Dan gaan we voor de derde op rij. Volgend jaar staan we hier weer. Leuk, ja. Ja, tuurlijk. Ik ben er wel op dreef. Let's do it. Let's do it. Ja, publiek. Dankjewel. Bedankt. Zo'n 10 minuten geleden stonden hier nog allemaal hele blije mensen met allerlei awards. En zoals je ziet. Wordt het nu al afgebroken. Iedereen zit lekker aan de borrel. En dat gaan wij ook lekker doen. Bedankt voor het kijken. En heel graag tot volgend jaar. Doei.